Finalisten bekend zijn die vrijdag 3 februari in Venray natuurlijk gaan strijden om de hoogste eer. En niet alleen Wim het gaat weer, maar ook op welke plek ze in de uitzending terechtkomen. Ja. Dus dat zit hij allemaal in het bulken. Ja, mag erin, Joep? Ja, het is een goed moment voor dich. Kijk of ze een goede assistent is voor deze uitzending. Hè? Kijk eens nog 6 keer repeteren, vind ik, dat gaat niet zo slecht. Nee, zeker niet. Het gaat uiteindelijk natuurlijk allemaal het kleinood dat zo her en der in Limburg al op de show had gestaan. Afgelopen jaar bij Bjorn en Mieke en bij de Leedjesmaker. Die houden door een ganz systeemvuur om door bij U te komen. Het is de Bertha Paulussen trofee. Die gaat naar de winnaar van het 47e LVK. En voor handen om een speciaal escorte naar Ambi gehaald. Kust is veilig. Hoi. Ik kom voor de Bertha. Hallo. Kom binnen. Daar is ze. Ja, en zo komen dus uit in Ambi heen voor deze uitzending. Rob Poels, daar mogen we naar binnen brengen van de Vorstenvoort in Venray. Wie is dat om dat ding vast te hebben? Ja, ik zei net, ik ben volgens mij de meeste aan de slash gaan zingen en toch de trofee bij vals halen. Ja, dat is toch even lekker, of niet? Een momentje, ja. Ik wil hem eigenlijk niet meer afgeven. Wil ze hem niet meer afgeven? Nee. Het zal toch moeten gebeuren? Ja. Want hij gaat naar de nieuwe winnaar uiteindelijk. Ja. Wil ze hem op de sokkel zetten voor Tuurlijk, ons? Ja. tuurlijk. Hey, even heel kort Rob, want we roepen dan altijd de Vorstenrood, die organiseren dat. Ja. Dat is een club van allerlei verenigingen, hè? Dat is een club met allemaal de dorpjes van de gemeente Verre. Er zijn 15 verenigingen en 2 uit Verre en de rest allemaal de kerkdorpen. En die pakken samen af en toe met dingen de valsnoot samen op. Ja. Met, we hebben een valsroodsbal elk jaar. En we proberen elkaar wat slimmer te maken om dingen te organiseren. En natuurlijk straks de prinsinstallatie. Dus, maar ook de finale, want er staat een enorm paviljoen in Verre waar we vrijdag dan allemaal te gast zijn. Dat krijgen we er extra bij, ja. We zien nu aan het bouwen. Ja. En alleen het bouwen is al een feestje. Dat kan je me voorstellen. Ik heb foto's gezien, hè? Dat is leuk. Had ze dit alles gedaan zo? Wie bij de UEFA zag naar Belkens trekken en zo? Nee. Dat is wel een dingetje, hè? Ja. Met ze zelf was eens even mengen, want Joep had ze wel erin gegooid. Dus even kijken of dat gaat. Beetje reutelen. Had ze allemaal dezelfde temperatuur? Dat is belangrijk. En ze zat bij de UEFA altijd. Die gewoon de magnetron, maar dat is zij net. Nee, dat is echt een eerlijke loting. Dat is echt 100% eerlijk, ja. Ik heb net gezien, ja. Goed, het werd een bijzondere uitzending en dichte hier om zo meteen dan de finale nummertjes, de volgorde te gaan bepalen met Lotte. Het is natuurlijk druk op social media rondom dit LVK. En de kans metkallen, daar is een hashtag voor bedacht. Met z'n allen in een huis in de Ardennen nadenken, wat zou dat moeten zien? Nou, het is geworden LVK 2023. Gebruik hem op alle social media. Dan komen die berichten allemaal op in een hoop terecht. En dan kunnen we dat fijn bundelen voor de grootste leedjeswedstrijd van Nederland. Goed. De bekendmaking gaat dan een beetje anders. Voorhand dat met verslaggevers geworden, dat is niet meer. Vooral nu, dat dan vergeleerd in coronatijd, een grote Zoom-vergadering beleg met alle 60 halve finalisten. Die verschijnen hij op de schermen in de studio. Ik zie ze allemaal fijn zitten, verkleed en dit en dat. Maar we moeten even kijken of het geluid goed is. Mag ik van alle 60 halve finalisten de rechterhand omhoog alsjeblieft? Kijk aan. Dat gaat aardig, ze kunnen me allemaal huren. Ook bij de geleenden zien ik de handjes omhoog gaan. Dus even kijken, Annie en Roy zitten te zwaaien. Ook de Moelberenboys, even rechts omhoog jongens. Ja, zie ze wel. Super. Dat gaat namelijk als volgt. Vierhand er nu hij 60. Die gaan we in groepjes van 3 bij elkaar brengen. En aan de hand daarvan gaan we bekendmaken wie er deurig is en wie niet. Het is een beetje vervelend, het is waanzinnig spannend. Maar het is wat het is en voorhand maar 20 plaatsjes. Zo is het elk jaar en zo is het ook nu in 2023. Dus laten we gewoon met de eerste bekendmaking gaan beginnen. We gaan van scherm 1 naar vuren horen Stefan Wolter uit Weert. Die zit daar zo te zien in een woonkamer. Er werd pils gedronken. Stefan Kensel zoals goed. Dat kunnen we aangerennen. Kijk aan. Dat was snel jong. Wie gaat het daar Weert? Ja, we hebben het allemaal onder controle. Hè? Alles onder controle, dat is goed om te huren. Ja, nu gaat het om de woest, dat kan ik me voorstellen. We gaan eens even kijken met wie toe in de runde zit. Scherm 2, dat is een groep Dorspelse oud-prinsen gewoon voor dat zie je. Goedenavond heren. Die volgens mij in een café zitten. Ik kan nog niks huren van hoe Dorspel, maar het ziet er hartstikke gezellig uit. Met ballonkjes en veentjes en ze zijn allemaal goed verkleed. Jongens, is dit een kegelbaan of zo waar dat er zit? Hey, ja, dat is in ieder geval gezellig. Op
Scherm 3, daar vingen we Dijn Danger. Ook goed weer. Die zitten nog gezellig met z'n tweeën in een prachtig decor. Dag mannen, goedenavond. Goedenavond samen. Beetje geslopen afgelopen nacht, of net? Ja, een beetje. Niks als zien we. Ja, is het echt spannend? Altijd, ja. Oké, laten we niet te lang in spanning houden. We gaan gewoon beginnen. En omdat dit de eerste bekendmaking is, doen we het nu even op volgorde van de schermen. Dan snap je een beetje wie het werkt. En dan geeft het dadelijk gans door elkaar. Dus ik ga het vertellen aan Stefan Wolter, die hij op het eerste scherm te zien is. Een van de 60 halve finalisten. Stefan, ik ga voor dich neus. Du gees helaas net naar de finale van het LVK. Oh. Mag je toch even zwaaien naar die fans? En het vuurdeel is, de kennen dich vanavond nog boeken voor een optreden. Dat is dan nog wel zo. Hè. We gaan terug naar scherm 2. De ganse club hoe doorspel zit daar. In volle spanning. En zie er nog stil werden door. Vuur doorspelse oud-prinsen. Het volgende bericht. Geen finale. Jongens, het spiet me. Van nummer afscheid van u. Drink ik nog een gezellig pilsje door. Dan nog weer naar Dijn Danger, scherm 3. Jongens, geet het nog? Ze lachen nog allebei. Ik denk dat het lachen even vergeet, want er gaat net naar de finale van het LVK. Dat betekent erop dat Sue nog net hoeft te grabbelen. Nee, ja, het is pijnlijk, maar het is wat het is. Ja, eens kijken of we de overgebleven finalisten of halve finalisten nog terugkrijgen, want we gaan meteen terug naar de tweede bekendmakingsronde. Dat doen we natuurlijk ook weer met 3 artiesten. Volgens mij kreeg ik van scherm 1 lui die in de Schouwburg in Venray zitten. Dat zijn Mike en Kira voor Circus Muk. Die gaan van nu centraal horen. Ja, kijk eens, daar zitten ze. Dit is backstage, hè jongens. Goedenavond. Hallo. Hey, wie zou dat nu zien in de finale in hun eigen rooi? Dat is een kei mooi zien. Dat is de droom, denk ik, hè? Ja, zeker. Ja. We brengen u bij elkaar samen met Daoud de Ruiver van scherm 2 komen die af. Die hebben we voor de uitzending al op tietkloos zitten. Ja, daar zitten ze. Dacht man, het kijkt op moeilijk. Is het zo spannend? Ja, ik denk dat hier naar de laptop moet kijken en niet naar de televisie. Er zit geen vertraging op. Maar de Ruiver zit in deze runde. Jongens, het werd spannend. En we gaan naar scherm 3. Daar zit, bij dit goede zoet Else, wild vlees. Kijk eens daar is het rapgezellig in Else. We kennen u nog niet hier, jongens, maar het ziet er goed uit. En het beeld, dit is televisie, het mag al in de ganse hoop sfeer. Kijk, nu is het nog leuk. Maar ja, we moeten het bekend gaan maken. Ik begin dan met... Ik is de televisie aanzetten. Scherm 2. We gaan naar de Ruiver. Heren, er zit dan met z'n drieën. Het is spannend. Ik ga een mededeling terug. Voor de is er geen finale. Dat is erg jammer voor nummer afscheid van u. Dan was scherm 1, Mike en Kira. Zo meteen op de bühne bij Circus Muk, de Vastelovensrevue door. Volle zaal, er moet gevlamd worden. En dat moet gelukken. Ook wanneer ik vertel dat hij er net naar de finale gaat. Het spiet me vreselijk. Veel plezier vanaf een tour, succes in Venray op de bühne. Weet even op de tank bieden, maar professioneel wie er zit, kunt dat goed. Dan Else, riek vertegenwoordigd in de halve finales. Met 3 leedjes. De mannen van Wild Vlees zitten verdig. Het is stil door. Het is spannend door. En het werd, denk ik, leuk door, want ze gaan naar de finale. Wild Vlees is terug voor de finale van het 47e LVK. Kijk eens door, wat een feest. Wat zinnig. En meteen een nieuwkomer in de LVK-finale 2023. Dus het gaat goed met de vastelovensmuziek uit Else. Succes was er al voor Aaron Steps, Ben Paas, Joep Ummels en Ruud Lemmens in andere lokale en regionale liedjeswedstrijden. Maar de finale plek voor Wild Vlees uit Elslo is een primeur. Ja, ze zijn de echte mannen van Wild Vlees. Goed feest door en Else. Kijk eens aan wie dat er een touw geeft, man. Verkennen ze dit huren, de microfoons die klippen, zoveel kabaal is door. Maar op, Poels, er moet geloot werden voor deze heren, want die kregen een plek in de finale. Dat doen we voor het iets openbaar. Ja. Wilt ze schrabbelen voor de Luo de Else? Tuurlijk. Ja, nou. Werd flink gehoord nog eens een keer in de bak. Ja, gewoon even kijken of we die open krijgen. Ook, kijk eens aan. Ja, mag door in. Vervouwen hem open. Wil je zeggen wat mijn guilty pleasure is? Nou. Bayern München. 07, dat is het finale plek, het finale nummer voor Wild Vlees uit Else. Dus als ze strak vredig stemmen, 07, dat werd hun nummer.
Zo kan ze vingen. Nou, dat ding ging goed erop. Ja. Kind doet de was, noemen ze Ja, dat. Hè? het gaat steeds beter. Goed zo. Top. Kijk eens, Toon en Els is het goed feest. We gaan door naar de derde ronde aan bekendmakingen. Al dan niet natuurlijk. Kijk, de grote beelden die komen weer terug. We gaan op scherm 1 de Jatsers uit Maastricht centraal zetten. Kijk eens daar. Dat is schrikken, jongens. Daar zitten ze. Zoeten ze in een café. Ik weet niet of ze kennen roepen welk café dat is. Dat is 1 keer gratis reclame. Ik weet niet of de microfoon zo open stond. Nou, we kennen even niks huren van Maastricht. Maar het ziet er goed uit. Scherm 2, Pascal Sutherland. Hoe doonder? Altijd prijs, zien leentje. Dag Pascal, goedenavond. Er zit in een bingo decor dat Han Vogel op heel op de bühne gezien. Dat is Pascal, hij kan ons huren. Goed zo. Is het spannend, jong? Ja, heel erg spannend. Kapotmakerij noemen ze dit geloofig, hè? Ja, inderdaad. Oké, ik ga door naar scherm 3. Des te minder lang hoeft ze te wachten. Doorvingen voor Marina Klaassen uit Blierik. Met vastgeloven Dat Besticht. Dat leuke liedje dat in die halve finale te zien wordt. Hoi Marina. Hallo. Wat zit ze nou eenzaam? Ja, ik kijk gezellig joh. Mam zit op de bank de televisie te kijken. Oké. En doe maar even de laptop liever zitten. Ja, dat zijn de regels van het spel, hè? Ja. Ja, beetje geslopen vannacht. Is dat te doen, een beetje zo in aanloop naar deze uitzending? Jawel. Gisteren nog een leuk optreden gehad. Wel wat laat geworden, maar jawel. Goed geslapen. Jongens, we gaan dingen bekendmaken. Ik begin bij scherm 1, bij de Jatsers uit Maastricht. Die van net kunnen huren, maar voorzien Berto in volle spanning. De LVK had gewonnen natuurlijk eind vorige eeuw. Maar ja, dat zet niks voor dit jaar. En dat bleek, want de Jatsers gaan net naar de finale. Spiet me voor Maastricht. Toch nog een schöne avontuur. En succes. Ik hoop ik volgend jaar terug te zien. Dan gaan we voor naar Pascal Sutherland. Altijd prijs, het leedje. Maar gaat het naar de finale? Pascal. Nee, want dat is geen prijs voor dicht dit jaar. Als je afschiet, dan steekt Marina er nog. En Marina kiet een beetje bedrukt gezicht. De spanning loopt nu echt op. Marina, kent ze het nog aan? Moi. Beetje. Ik ga neusvurig. Doe Gees. Net naar de finale. Nummer afschiet. Succes dankjewel. allemaal. Succes voor de lui die Waalburg zijn. Dat is nog de sportieve groet vanuit Blierik. Dat betekent ook in deze runde beginnen. Deur is gegaan. Daar is maar 1 keer maar geloten. We kijken even naar de volgorde in de finale. Voorzien inderdaad door Wildvlees op positie 7 stoor. En voor de rest is er nog niets bekend. Dus ken Marjolein aan de bak. Ja, en we gaan door. En neven mij staat Theo Nelle. Theo mocht de volgende ballen gewoon trekken. Kom lekker dichterbij. Theo, voor wij te doen is Limburgs buitenkampioen 2020. Ja. En de laatste typetje wordt kleermaker. Ja. Nu ben ik wel even. Is dit ook een creatie van zichzelf? Ja, dit heb ik ook helemaal zelf gemaakt. Ooit, lang geleden. Je kunt met de mottenballen hier naar binnen. Wat vind je van mijn creatie? Ja, dat had je ook een creatie van mij kunnen zien. Wil ze me een keer lenen? Ja. Zeg, nu ben ik benieuwd, hè, want het is natuurlijk allemaal mega spannend. Maar even om er een beetje lucht in te gooien. Wat is nu die beste laatste grap? Ja. Heb ze er zo einde paraat? Nee, dat kan beter in een andere spel. Ja. Dat is goed. Nee, Mocht je even doordenken. Want iedereen zit natuurlijk nou in spanning, dus ja. Voor gaan ze heel snel voor ze nu springen. Gaan we doen. We gaan in deze vierde ronde gewoon voor als allereerste met scherm 1 4511. Uit Landgraaf, u zit zo helemaal alleen. Ja, dit is slowly at the top, hè, zo zal ik van me zeggen. Het is eenzaam aan de top. Nou, Ja, wie geit het met de spanningen? Ja, het valt van dit uur. Ja. Het is maar een leedje, hè. Het is maar een wedstrijd. Maar, ja, vooral we hoop. Goed, we gaan verder. We gaan naar scherm 2 en dat is Ommezang uit Baaksem. Kijk, er zit al meteen een hele groep. Wie geit het bij jullie? Is het nog een beetje vol te houden? Ja? Hey, en het derde scherm, daar zit Jordi Swillens. Kijk, hij er heel mooi versierd. Jordi, wie geit het? Er kwam qua geluid niet heel veel door, maar volgens mij... Smie zit zo vol spanning te wachten. En door hem dat we ook niet één voor één gaan doen. Maar ik ga nog alle 3 meteen het nieuws brengen. En helaas is dat dit keer dat we alle 3 niet in de finale zijn. Sorry jongens, neem even afschiet, zwaai. En we zijn nog heel graag volgend jaar terug.
de hoofd geen ballen te trekken. Nee. Nou, Dan gaan we toch eens even kijken of dat bij de volgende wel gaat. we gaan het proberen. Van scherm nummer 1 wil ik hier Don Quixote in beeld. Kijk, goedenavond allemaal. Dan gaan we naar het tweede scherm, het grote koor. Ik ben heel benieuwd of dat op het scherm past. Ja, en volgens mij zijn ze nog even aan het zoeken waar dat ze zijn. Het derde scherm wil ik heel graag Sandra uit Grubbevoort zien. Kijk, Sandra is er al. Dat heeft toch een hele entourage. Zit al aan de wien. Heel goed. En wie gaat er bij de mannen in, van het grote koor? Die zitten vol spanning te wachten. Ik zou zeggen, laten ze ook allemaal niet langer wachten. We gaan als allereerste naar Don Quixote. En Don Quixote, ik mag u feliciteren, want Geer zit in de finale. Liedjeschrijver en tweevoudig LVK-winnaar Guus Stijnen uit Guttekoven leeft maar één keer. En stijgt met zijn dochter Chrissy en medemuzikanten Bas Kiele en Ronald Klaasens in de finale. En dat is voor Don Quixote voor de 5e keer. Vorig jaar nog met alle Limburgse butenredners. En nu weer gewoon puur Don Quixote in de finale. Ja, Don Quixote, proficiat. Geer mocht naar die finale en we gaan nu kijken. Theo, dit is 10 moment. Ver gaan kijken welk startnummer dat ze hebben. Ja, laat het maar zien aan de camera. Don Quixote mocht starten met nummer 16. Jongens, zijt je blij? Ja, volgens mij werd er een heel groot feest gevierd. Dankjewel. We gaan meteen door. We gaan door met scherm nummer 3. En daar zit Sandra. Sandra, ik moet dich helaas teleurstellen. Du gaat niet naar de finale. Maar ik wens je wel een heel fijn vastelavondseizoen. En dan nog als laatste, het grote koor. Mannen, zijt je er klaar voor? Want wat zou het toch zijn als in Venray zoveel mannen op die bühne staan aanstaande vrijdag? En dat gaat toch gebeuren, want Geer zei door naar de finale. Ook het zeemanskoer uit het Kwiebesriek neer mag weer naar de finale. Voor de 5e keer op een rij. En dat is een prestatie op zich. Ook voor neer dus staat de finale dadelijk eraan te komen. Jongens, ik hoop maar dat die bühne in Venray sterk genoeg is volgende week. Theo, dat betekent dat zo meteen weer een actie moest komen. Ja, Vul even goed, kijk welke bal nu echt goed vult voor het grote koor. Komt ie aan. Daar is er. En het grote koor kreeg aanstaande vrijdag in die finale van het LVK startnummer 15. Yes. Nou, super. Nummer 15 en nummer 16 zijn in deze ronde inmiddels bezat. En we gaan door naar alweer de 6e ronde. Op scherm nummer 1 wil ik heel graag Cyril Niel uit Sittard. Ja, daar is nog mooi de vlag op de achtergrond. Top. We gaan naar het tweede scherm en dat is Goed Zat uit Veulen. Die werden inmiddels ook doorgeschakeld. En het derde scherm, uit Bochus, de Herringbieseren. Kijk. Allemaal present. Ik hoor al van alles. Zeker, helemaal goed. We gaan als allereerste naar scherm nummer 2, naar Goed Zat. Mannen, wie spannend vind je het? Heel spannend. Zal ik dan maar heel snel hoe de glijden verlossen? Want Geer gaat namelijk door naar de finale. Goed zat uit het Joeksige kerkdorp het Veulen is agrariër David Jansen en conciërge Koen Klasses. Trouwens de pap van componist Stef Klasses. Het wordt dus voor al die dachtele Veulens een te gekke week en nu al een te gekke finale.
Ja, Theo, du krijgt wel woord voor din geld, hè? Ja, nou, ik vind Du mocht alweer een belke trekken. En dus zeker voor mijn vrienden uit Vuilen zal ik het zeker nog een... Ja, een goede loting hoop ik. Wat ga je dit weer voor de mannen? Nou, ik heb ze op volgorde. Start nummer 14. Ah, du bent wel heel georganiseerd. Nou, dat inderdaad. is heel fijn. Goed. We gaan door naar scherm nummer 3. Naar Bochus, naar de herringbieseren. Ja, mannen. Helaas zit het voor u dit jaar niet erin. Je gaat niet naar de finale. En dan blijft nog over scherm nummer 1. Cyril Niel, uit Sittard. En Cyril, ook voor dich helaas niet zo'n goed nieuws. De vakjury en het publiek hebben besloten dat ze niet naar die finale gaan aanstaande vrijdag. Neem even afschiet. We gaan langzaam kijken naar het scorebord. Want inmiddels heb je al 14, 15 en nummertje 16 getrokken. Dus die zitten er sowieso bij. En dat betekent dat het volgende overzicht werd. Ja, goed zo. Wildvlees, goed zo. Het grote koer en Don Quixote. Die hand hun positie in de finale. Kan het nu metbeleven. En tussen staat, om zo meteen lekker te laten, Anita Arts neer voor mij. Ja, we houden de burgemeester aangevraagd en we kregen dich, uit Venrooy. Ja, dat snap ik. Dat snap ze wel, hè? Ik ben de burgemeester van de Vastenavond, denk ik. Ja, de best pekjes kunnen gaan, mag ik dich zo nemen? Vind je ja, dat zo goed? met hem. Ja, zeker. Druk bezig nu, dus druk bij je. Hartstikke druk. Heb je dat al eens gedaan, niet, hè? Nee, dat heb ik niet gedaan. Nee, begin maar eens even met reuren, want het is wel met die manlu klauwen, dat weet ik niet of dat goed is. Kijk, de female touch aan van nu, hè? Goed zo. Als die mannen. Ja. Nou, dit is weer goed gemixt. We gaan eens even kijken wat het gaat brengen. Want we kregen weer hoopvolle halve finalisten op het scherm. Bijvoorbeeld de plekband uit Arendsgenhout. Die verschijnen heen neer voor mij. En daar is het spannend, kijkers en gezellig. Goedenavond, heren. Zie ik er nog een gasfles door? Jazeker. Dat kan gewoon, hè. Net roken er binnen, jongens, hè. Oké, daar zijn ze met gestopt. Dat is prima. Goed om te huren door een Arendsgenhout. Van het gaas af, natuurlijk het leedje. Van het gaas alaaf, mag ze ook zeggen. Scherm 2 kreeg het Limbo-project uit Roggel. Die normaal met popleedjes op de radio zijn. En nu eindelijk een keer in het LVK. Goedenavond, Roggel. En ook een beetje stramprooi met Esther, hè. Hallo allemaal. Het is gezellig daar zo te zien. Hadden we van tevoren ook gerepeteerd, want er zit echt in de band, hè? Ja, we repeteren iedere dag. Ja, zie je, dat zijn toegewijde muzikanten. Het is spannend, jongens. Verder kregen we voor uit Horst de Moelberenboys. Kijk eens door met het Moelberenpaars. Dat zou de kleur van Vasselov moeten worden. Die moet toegevoegd worden aan het rood-geel-groen wat u betreft. Jongens, er zit toch door lekker op die bank. Laten we met u beginnen. Ik ga daar nog te vertellen door een Horst. Want die 47e LVK-finale... Die gaat er nu naast voorbij, daar zit er net bij. Even wenken. Hoi jongens. Dankjewel. Dan golfer. Hij neemt voor mij naar de plekband. Hoe daar is gehoud. Met dat actuele leedje over het gaas. En over de vastelovend. Arendsgenhout in de LVK-finale. Zou het zo zien voor de plekband? Het is zo. Er gaat naar de finale. Ah, dat brengt je de auto. Kijk eens aan. Wat een feest. Eén editie hebben ze moeten overslaan, maar nu is opnieuw de Metropool Arendsgenhout in de finale. Net als in 2021 met de formatie De Plekband, die inspelen met een leedje op de actuele energiecrisis, die ze allemaal de komende vrijdag van het gaas al af moeten krijgen. Ja, leuk dat ze erbij zijn. De plekband dus in de finale. Maar ja, op welke positie? Dat is natuurlijk best wel belangrijk. Anita, dit is wel een moment, hè? Doe nog maar eens een beetje suddelen. Ja, zeker. Dat deed zich geroutineerd, hè? Gewoon liever wanneer het gevraagd werd. Dat is klasse. Hulke gaat open. Briefke. Mag ze het ding heel laten vallen? Ja, zeker. Hoppa. Hoppakee. En daar is die de camera om te laten zien dat voor de plekband finale plek 08. Mensen dus vrijdag op ze wil stemmen. Dan werd het 08. Jongens, te gek proficiat. Tot vrijdag. Bij mij was ze met komen door op de bühne in Venrooy. Hand voor nog zitten, het Limbo-project. In Roggel. Och, wat leuk om een keer mee te doen naar de LVK. Wanneer het toch vastelovend is en de Max Scheermuziek. Schrijven ze een leedje. Toch eens gek. Geert Verschuren zag. Nou, dat kon we gewoon doen. Kom op, Roger, doch die best. En het gebeurde. Maar dat leedje, leef zo leef,
gaat net naar de finale van nummer afscheid van het Limbo-project. Jongens, dankjewel. Ik hoop eigenlijk volgend jaar weer te kennen verwelkomen. Dat zou te gek zijn. Goed, hebben we voor deze runde gehad. Gaan we meteen terug met de Boulder op het scherm. Neer voor mij, 2,5 gaat over Chine. Muziek zit in ons leven, wordt het liedje in het LVK voor hun. Techniek werd gek nog met het tempo. Het is zo spannend, jongens. Achter de schermen, vuur de schermen. Maar verkriegen 2,5 in beeld als het goed is. Dan wachten we even op. Ja, kijk, daar zitten ze. Goedenavond samen, heren. En ze kennen mij nog huren ook nog. Dat is gans goed om te huren. Hoe is het met de gezondheid, jongens? Ja, laten we toch maar even neer de vragen. Laten we maar vast lovend vieren, zo is het toch? Als het kan wel. Goed zo. Daar kan ze zich altijd op richten, zo is het ook maar weer. We krijgen Manon en Bart. In het midden. Die zitten... het Pier en Stuf krijgen in het midden. Zo is het. Uit Boksem. Ja, sorry, ik word even in de war. Hè, Boksem, goedenavond. Goedenavond. En de kenmerkende groene jassen. Ik zie dat het spannend is. Ik zie ook die jongens vuur aan door die zitten. Oh, wat gaat er gebeuren? Hartstikke spannend. Goed zo. We gaan kijken wat het gaat geven. En inderdaad, Manon en Bart op het derde scherm uitbollen. Daar zijn ze dan toch. Goedenavond. Ze er echt maar met z'n tweeën door? Ja. Echt die spannende momenten samen doormaken. Dat is een goed duo, hè? Het is toch het, ja, precies. Ja, zo werkt dat in een relatie. Jongens. Samen doorkomen, dat is goed. Ik begin met Pier en Stuf. Die door in het midden zitten. Met gans Baaksem, Hopen en Doemend. En Pier en Stuf, Grond. Net naar de finale. Sorry jongens. En voorhopig volgend jaar weer te begroeten in de grootste leedjeswedstrijd van Nederland. Dan Manon en Bart. De klingen loog net nog in beeld. We zien hem nu even in hier. Manon en Bart. Voorziendig, net vredig. We gaan net naar de finale. Tot volgend jaar. En dan, nog 2,5. Ik zie de zenuwen door de keel gieren. Het is waanzinnig spannend. Jongens, pak ik nog even goed vast, want dit is het moment. 2,5. Net naar de finale. Dankjewel jongens. Tot volgende keer. Blijf muziek maken, want het is wichtig dat die leuke liedjes zoveel mogelijk doorkomen. Ja, Anita. Niks te doen even, hè? Zoals we wel eens gaan willen laten, denk ik. Jammer. Okay. Nou, de volgende ronde we gaan kijken wat het gaat geven. Want we krijgen toch lui die gaat routinehand. Neer voor mij, hey, Spik en Span, Niek en Jo op het scherm. Die door in Zusteren, gewoon ik althans vernoeten, verdig zitten. Vuur, misschien wel de zoveelste finale achter elkaar. Ja, Jos Wakkers zit er. Ja, precies. Oh, de rest kunt er nog bij. Ik zie Niek. Ja, Jos, het woord dit dat ik van die schrok huur. Ik ga even kijken wat er ging gebeuren. Daar zitten ze dan met z'n drieën. Verantwoordelijk voor het liedje Door. Verkregen Ute Valkenberg. Fio, ook wel bekend als Fiorenza. Die in het midden terechtkomt. Wordt spannend voor is met het feest van de regenbogen. Hallo Fio. Moest ook optreden dadelijk, gelukkig, hè? Moet ik dich net te lang moeten wachten? Ja, dat is het leven. Dadelijk nog. Oké, ja. Is dat ook nog spannend, zo optreden? Of dat neem je? Is dit erger? Ja, zeker. Het blijft altijd spannend, maar wel gezonde spanning. Gezonde spanning, goed zo, daar is er zin in. En verkregen de lui die een heenwedstrijd speelden in de halve finales, Schuppe Oors. Hoe het heel dus. Het bunken van de jas, daar zitten ze met z'n allen. Er werd een pilsje getapt, het ziet er goed uit. Goedenavond heel, wie is het daar? Hey, ja, we kennen euch niet huren, maar het ziet er goed uit. En het is voor televisie eigenlijk al 80%. Goed zo, we gaan het bekendmaken. Want Niek en Jo gaan naar de finale. Spik en Span Durg met het liedje Door. Hey, we zijn door. Ze zijn Durg. Ja. 14 keer achter elkaar halve finalist op het LVK en veervoudig winnaar van de Bertha Paulussen trofee. Spik en Span uit Zusteren. Niek Dirks en Jo Huinen mogen de bus naar Venrooy Vescon bestellen. Want Venrooy, door is het te doen. Venrooy, daar is het te doen. Anita, dat best met me eens, hè? Ja, zeker. Ja, dat is altijd te doen. We moeten nog een nummer geven aan Spik en Span. Dus als je zo vrij wilt zien, dan loopt nog maar schoon, hè? Dus kijken wat het gaat geven voor deze geroutineerde finalisten. Toch altijd een momentje, hoe komen ze dan terecht in de finale? Het deed toch wel gaat uiteindelijk. Het briefje gaat open. Anita laat het netjes zien aan de camera. En voor Spik en Span weer het nummer 13. Dat is de finale positie voor Niek en Jo. En ook een beetje voor Jos. Jongens, geniet nog door, hè? Proficiat en bevriedig. Ze zijn er weer bij Spik en Span. Goed zo. Dan ga ik naar Fio. In het midden.
met nog een optreden voor de boeg. Moet nog luien om te zeggen. Het is er zelfs al. Maar het wil naar Venrooy, want daar is de grote finale. Fio, Leven Fiorenza. Daar is ze net bij. Je is net terug naar de finale dit jaar. Veel succes vanavond. Dag moet raaf door. Dank je, de groetjes. Tot gauw. En dan, daar waren we het heel. Schuppe-Oos. Daar zitten ze. De heng komt bijna nu al voor het gezicht. Spannend hè, Anita? We kennen heel gans erg blij gaan maken, want ze gaat naar de finale. Schuppe-Oos is erbij, komende vrijdag. 47e LVK-finale. Ze hadden het nog net in de gaten, want ze kijken via de televisie. Daar zit vertraging op te dienen. Maar nu daalt het eindelijk ook in een heel. En is Schuppe-Oos erbij en is het de gekke hoes. Oh jee, de toeswedstrijd in Don Bosco in Heel heeft blijkbaar goed gewerkt. In de voetsporen van de Surama's en de Heelde Oud-Prinsen verwelkomen we voor de eerste keer in de geschiedenis Schuppe-Oos op de finale bühne. Hopelijk loopt het vrijdag niet fout met de garderobe en vooral de bunkers voor de jas voor de mannen van Schuppe-Oos. Ja, zie je aan het bunker van de jas op zak voor de grote finale door. Het is natuurlijk leuk dat ze erbij zijn. Schuppe-Oos, we hadden het gedacht misschien wel. Anita, geef ze een fijne plek in de finale. Ze zijn sowieso al hartstikke blij, dus eigenlijk kan ze niets verkeerd doen. Maar we gaan eens even kijken wat het werd. Welke hier open? Open 4? Ja, dat komt het. En de positie voor Heel, voor Schuppe-Oos is nummer 2. 0-2 wensen vrijdag geen stemmen op de mannen uit Heel. Vrij vroeg in het programma dus. Dan kunnen ze er nog een rustige pilsje drinken. Dat zullen ze gaan niet erg vinden. Brengt ons meteen jongens tot vrijdag. Amuseer dich nog gaat door. Mag het niet te laat. Nou, eens even kijken. De tussenstand. Waar staat waar in de grote finale? Daar is Schuppe-Oos op 2 bijgekomen. Eens even kijken. Voorzien spik en span. Daar op nummer 13. En de rest wordt al eerder bekend. Maar Jolijn maakt Limburg gek. Ja, nou, we gaan nu nog een ronde met 3 vrouwen. En dat vind ik natuurlijk wel heel chic om aan te kondigen. Op scherm nummer 1 wil ik heel graag Maud du Chatinier zien. Ja, Maud, kijk, daar is het al. Iedereen heeft gisteren natuurlijk bij het TVK gezien. Maar ja, de volgende stap voor dich zou natuurlijk zijn, niet als presentatrice van het TVK, maar gewoon in die finale van het LVK. Nee, voor dich op scherm 2, daar staat Ivana. Uit Brunsum. Kijk, daar is het al. En dan even op scherm 3 Shirley Lemme uit Grashoek. Ja, dames. Prachtige dames. Kijk ze eens alle 3 zitten. En ja, wat ga je dit weren? Zit je er alle 3 erbij aanstaande vrijdag? Shirley, ik begin met dich. Het zou te gek zijn, maar helaas wist ik er niet bij die finale aanstaande vrijdag in Venrooy. Dankjewel. En dan gaan we door. De spanning is om te snijden. Maud, dicht bij aan de beurt. Voor haar het zich ontzettend gegund, maar helaas gaat het dit jaar niet lukken. Maar zeker weten zijn we er heel graag volgend jaar terug. En dan de laatste, Ivana uit Brunsum. Ook voor dich helaas geen finale plek dit jaar. 3 dames en alle 3 niet door. Doe mocht schijnbalken pakken. Ja, jammer. Dus laten we maar heel snel doorgaan naar de volgende 3. Gas erop. Goed, op het allereerste scherm wil ik heel graag door Tim Oeskerk gaan. Kijk, daar is er al. Helemaal in zijn kleier, er zit er helemaal klaar voor. Zeker. Goed zo, jong. In scherm 2 zijn Pim en Chantal. Kijk, daar zitten ze. Volgens mij zit je er niet toe. Volgens mij zit je ergens in een café, of niet? Goed, we gaan door. Het derde scherm, de Schuipkes uit Kessel. Kijk, daar zijn ze al. Ja, je zijt in beeld. Je zijt vol in beeld. Laten we maar meteen met u beginnen. Je werd op zoek naar het mooiste meisje uit de Polonaise. Maar gijt dat mooiste meisje uit de Polonaise ook met vrijdag naar het LVK? Helaas, het mooiste meisje uit de Polonaise moet echt nog een jaar wachten. En dan de volgende. Door Tim Oeskerk met het gevoel. Maar heeft dat gevoel zich een finale plek opgeleverd? Ja, zeker heeft het dat. Tim, dus hij is in de finale.
Ja, zeker. Door Tim Hamers uit Kirchro had het je schaf. Je rateleert Tim, eindelijk is niet onderneven, maar immers anders uit de klankstad in de finale. Tim mag ons je wel eens gewoon vertellen wat de voetsregel moet zijn voor de vaste lovend. Ja, Tim, volgens mij, als ik het dan in het kerkhuisje moest vragen, wist je vroeger? Hey Marjolein, ik wil niet meer, maar ik ben echt te gek. Ja. Nou, dus het enthousiasme spat er vanaf. Doe moest naar die finale. En we gaan even kijken met welk nummer dat dan is. Ja. Dus Rob, doe me een plezier en pak die bal wat voor dich het beste vult. Ja, Kijk. Dit is weer... Is hem dat? Ja, dat Ja? wordt hij. Ik ga het meteen te zien. Kijk. We gaan even kijken met welk nummer dat Tim mag starten in die finale. En dat is met nummertje 6. 06. Ja, en dan gaan we verder, want er is nog één scherm, nog één duo wat nog niks heeft gehoord. En dat zijn Pim en Chantal. Het barst los, maar barst het voor u ook los aanstaande vrijdag? Helaas jongens, het gaat dit jaar niet gebeuren. Ja, we gaan naar de volgende. Het is heel hard. Het is aan de ene kant geluk, aan de andere kant verdriet. Niet normaal, hè? Maar dat hoort erbij. De lach en de troon, hè? De lach en de troon. Ja, daar gaan we weer. We gaan door naar Hulsberg. Op scherm 1 de geliende. En dan op scherm 2 degene wat zag dat dit hun allerlaatste LVK is. Hoondervel. En op het derde wil ik heel graag Marleen Rutte uit Hunsel zien. Ja, zullen we maar met de dames eerst beginnen. Marleen, het gaat voor dich sowieso een topjaar weer. Want volgens mij gaat ze trouwen met de allerliefste die ze dich maar kent wensen. Maar gaat er ook een LVK-finale voor dich komen? Ik mocht dich vertellen dat dat zo is. Doe Thijs vrijdag in die finale. En het duurde even. Maar daar is het. De vakjury en het volk hebben zich niks aangetrokken van het dreigement van de Hunselse zangeres om hem vooral niet te gaan bellen. Want de telefoon zal gloeiend staan nou de komende minuten en ik hoop kans Limburg op om nou Marleen Rutte allemaal te gaan bellen. Zijn nummer is 06 1323. Ja, Marleen Rutte in de finale. En dat betekent ook dat Stoe weer meteen aan de bak mocht en een welke moest pakken. Een balletje van Marleen. Ja. Welke ga je er weer? Daar komt ze aan. Eens kijken. Marleen. Marleen gaat starten met nummer 10. Lekker in het midden. Helemaal goed. Ja, dan gaan we door. Wist het op limit? We gaan door, want er zitten nog 2 mensen te wachten. Of 2 mensen. Een hele groep. Waaronder Hoondervel. Werd dit laatste LVK-jaar, werd dat voor u een succes? Werd het dat misschien niet? Mogen we het nog één keer laten zien in die finale? Maar zeker, Hoondervel stijgt volgende week in die finale. Proficiat mannen. 10 seconden vertraging. Begos als de formatie niet uit Wittem en daarna doorgedrongen tot de vastelovensstop van Limburg, is hij uit het riek van de vrijgeliers Hoondervel. Nee, niet Hondenvel. Hoondervel dus, vertegenwoordigd in de finale, om ons allemaal de heimwee andersom te draaien. Ja, daar horen ze dan. Hoondervel stond in de finale. En ze hebben wel gezegd dat dit de laatste keer is. En we hopen misschien wel dat ze dat toch nog volgend jaar terugkomen. Maar laten ze maar eerst eens die finale doen. En laten we maar eerst eens kijken op welke plaats. Ja. Wanneer gaan ze in Venray knallen? Ik ben heel nieuwsgierig. Er zijn natuurlijk al een aantal plekken vergeven. Dus ja, maar de hal blijft het dat mooiste. Verbine op de helft zitten. Ja. Zie ik ons starten op nummer 04. Zijn je er op limit? Ze staan allemaal lekker te drinken. Volgens mij maakt het ze allemaal niet uit. Ze zijn hartstikke blij dat ze in die finale staan. En dan is er nog 1 scherm. Nog 1 plekje. De geliende. Er zijn er inmiddels al 2 door. Dus ja, wat zou dat betekenen voor die derde wat nu nog zitten te wachten? Maar mannen, ik heb heel goed nieuws. Want ook Geer zit door naar die finale.
De winnaars van het LVK 2017 stonden voor de 151ste keer in de finale. Dit keer met het liedje Stop Toch. En dat is gaan oproepen aan Maurice Pluimakers en Roger Vliegen om uit te scheiden. Maar dat is meer om de gater in de optocht van Hulsberg over te slaan. De partners van de geleerden moeten hun mannen alweer een avond uitlenen aan het LVK. Ja, aanstaande vrijdag gewoon voor ze zien in die LVK-finale. Ja, en Rob, ja, doe ons weer aan de bak. Ja, dit is echt niet normaal. Nee, doe ons heel werken vanavond. Ja, met tennisarm. Ja. Welke plek mogen ze gewoon starten? Eens kijken. We hebben voor de... Hier heb ik hem. Ja. Oh, het kabelsnummer. Nummer 11. Ja. De geleerden mogen starten op nummer 11. Mooi. Nou, volgens mij wil iedereen nummer 11. Ja, ik geef hem niet meer aan. Ik steek mijn test. Ik denk dat ze er heel erg blij mee zijn. Denk ik ook wel. Ondertussen gaan we kijken wat op dit moment de stand van zaken is. En wem er nu al definitief in die finale te zien is. Kijk, voor zijn Hoendervel, Marleen Rutte natuurlijk is erbij gekomen. Ja, het werd te gek. Het werd echt een te gekke finale. Ik voel het. Te lopen zo. We gaan richting de tweede helft, hè? Dus dat komt maar goed. Nou. Theo, stel dich neer voor mij, Theo Nelle terug in de studio. Ja, dat loten gaat gaan goed af, dat had ik al gezien. Ja, het was net niks wel. aan de hand, man. Nee, net wel. Helemaal prima. Nee, maar het is hetzelfde als net. Dus, in feite, zelfs geen minder bulkjes. Dus eigenlijk is het alleen maar makkelijker op dit moment. Dat schiet op, hè? Goed, jongens, we gaan de bekendmakingen doen, want daar is het allemaal om te doen. Neer van mij verschijnt Mark Ruithuizen uit Wiert. Hels van de Oven, dat is het nummer. Ik zie er een prachtig stilleven. Mark verschijnt nog even net een beeld. Ja, dat kun je aangereden met de rood-witte sjaal. Goedenavond, Mark. Moet nog snel even het speakertje aanzetten en dan zijn we er. Cartouche uit Lummerig, die komen erbij, want die zitten ook in deze runde. En dan betekent toch dat de spanning gaat oplopen. Even kijken of we de heren gaan te vingen door. Goed zo. En, hallo, goedenavond. En Scheigelen uit Meersen komen erbij. Ik kom café met was zo druk. Oké, wacht niet zo. Ja, er worden heren en een dame zitten weer in Lummerig. Dat is hummer. En voorzien door inderdaad Scheigelen en ook gaat Louis van de Klomp bij elkaar zitten. Daar zie ik nog geen close in beeld, maar als het goed is, voorzien Bram Volders dadelijk. Ja, daar is Bram. Dat begint al te winken. Hoi Bram, het wordt spannend, jong. We gaan de dingen bekendmaken. En we beginnen met de Louis uit Meersen. Bram Volders en nu gaat Kotter bij de camera komen met de discolampen op de naas. Zit natuurlijk ook nog in de race met de club zelf. Dus het kan er nog dubbelprijs zien. Maar dat weet het net, want Scheigelen gaat net naar de finale van het LVK. Bram, we zien zich later vanavond nog druk. Misschien dat het dan beter is. Maar voor Scheigelen dit jaar in ieder geval net. Gewoon voor naar Mark Ruithuizen. Held van de avond. Weet het voor hem een heldhaftige avond. Op deze 29 januari. En is ze erbij in Venrooy. Bij de grote finale. Mark... Voor nummer afschiet van dichter best er net bij. Speed os, maar we hopen dich volgend jaar te begroeten bij de inschrijvingen en in de halve finale. En we weten wel in de finale. Dan, Cartouche. Schießt ze toch normaal op een briefje naar een finale zo, hè? Dat is zo'n naam, dat popt dan op. Ja, die zijn erbij. Geldt dat ook dit jaar voor Cartouche uit Lummerig? De heng gewoon omhoog. Maar dat is te vreug, want ze gaat net naar de finale van het 47e LVK. Voor nummer afscheid ook van Cartouche. En dat betekent nog niks te doen. Wat echt, hè, joh? Nee, ja. Het is wat het is. Ja, lastig. Ja, we moeten het gewoon afwachten. Ja, de volgende ronde. De volgende ronde. Meer van mij kunt La Bamba in beeld. En als het goed is, staat alleen Harold van La Bamba. Want Ron is er vanavond net bij. En dat had te maken met een vervelende operatie die... De vriendin van Ron, zijn partner Murgen, moet omgegooid. Dat begrepen we natuurlijk volledig. Harold, het vuurdeel ervan is dat verdicht nu eens fijn goed een beeld kunnen krijgen. Dat is ook wel leuk, hè? Ziet er goed uit, jong. Goedenavond. Ja. Beeldvulling, toch? Ja, zeker, zeker. Alles goed, daar is het spannend? Ja, natuurlijk leuk gebalen, hè, toch? Toch elke keer maar weer, is dat zo, hè? Ja, kijk eens, de aanhang is er ook bij. Goed zo. We kregen uit Wansum, Pim en Peet. Die komen in het midden op het scherm. Wansum in het LVK, dat mag zo net gider met. Dag mannen, goedenavond, wie is het daar? Ziet er gezellig goed. Genoeg kleur op de achtergrond, dat is prima om te huren. En van Wansum naar Venrooy, ja, dat kan ze op de fiets gaan eigenlijk. Dus het zou hartstikke leuk zijn. Dat zeker. Ja, dat is zeker zo. Ja, dat gaat er met de fiets, oké. En dan Ivo van der Bijl kunt erbij. Dat is ook niet nummer in het LVK, maar daar is Ivo. Met dat leedje als Adam Gay wordt geweest. Dag Ivo, goedenavond. Hij begint te lachen en te winken. Dat betekent dat voor contacthand. En dat betekent ook dat ik Ivo neus kan gaan brengen. Want ja, deze keer met
En wat zou het dan leuk zijn als ze erbij is in de finale? Ivo van der Bijl. S. Adam Gaywar geweest. Geet naar de finale. Ivo voorzichtig, Friedrich en Van Rooij. Doe best erbij met dat liedje van Guus Stijnen. En Kiekenstoor, confetti en feest en chaos. Dat duurt bij een finale plek. Wat als Adam, je weet wel, die van Adam en Eva uit de Bijbel, als die gay was geweest. Dat vroeg operazanger Ivo van der Bijl zich af in de finale van het LVK. Ja, dan goof het dich niet en dan goof het mich niet en dan goof het gans Elslo niet. Dus een enorme vastelovenspiegel die Van der Bijl ons allemaal en vooral zichzelf in venrooigheid vuurt. Ja, Ivo van der Bijl. Gewoon begroeten Friedrich. Maar Theo, elke plaats. Dat is de vraag. Het lot van Ivo ligt even in dien hang. Geef hem nog eens een flinke reur. En dan maakt ze door een van die bulken zoet rollen. Ik ga mijn best kijken doen. wat het werd. Ook voor Ivo ga ik mijn best doen. Ja, dat is zo altijd eigenlijk, hè. Kijk, briefje gaat open. Bij Ivo werd nog zo'n beetje de Polonaise gelopen. Maar ik kiet nummer 5. En als ze geen stemmen, werd dat 0-5 voor S. Adam Gaywar geweest. Ivo, geniet ervan, jong. Best vriedig. En leuk dat er erbij zit. Wel nog het Luo het Elsen erin. Waarom nog niet? We gaan naar Wansum, naar Pim en Peet. Dit toch een geveulig thema in dat liedje. Waar een beetje op leed is gebaseerd. Maar dat duurt bij Vasselov. En toen kent ze de armen. En toen kent ze de beugen. Maar breng het zich dan naar de finale van het LVK. En met Ping en mijn hart zag ik dat dat net zo is van nummer afscheid van Pim en Peet. Ze wordt net naar de finale. Misschien komen ze wel kijken. Dat kan nog met de fiets natuurlijk. Dan kan ze er een paar drinken. Maar de finale plaatje op de buun zit er net bij. Jammer jongens. Hopelijk tot volgend jaar. En dan naar La Bamba. Naar Harold. En naar Ron. Die er natuurlijk in gedachten toch bij is. Beterschap voor de vriendin van Ron natuurlijk. Die operatie had morgen. Dat steekt voor zich. Winnaar in 2013. La Bamba. Ook die schreef ze op een briefje met finalisten. Normaliter, want dit jaar kunnen het er net van. La Bamba begon afscheid van de genomen. Erg jammer en pijnlijk, maar het is wat het is. Dat betekent dat we voor deze runde uitgeloot zijn. Oké. Ronde 15 alweer. Niels en Kai. Uit Oesmorend. Ik ga het nog even nagevraagd. Zo spreken gedoet. Zitten daar met z'n tweeën op de bank. In die gezellige jasjes. Jongens, gegeet het hoor. Het is spannend. Het is spannend, we kunnen ze net huren. Maar ze zitten nog breed te lachen. Dat is gewoon om te huren. Dan kregen we voor Prüfmar. Die zit er ook bij. IJsselstein, jazeker. Oh, Tamara. Ja, de schrik er gans van. Maar zit inderdaad nu in de runde. Samen met die de Bro, met Stef zit er door. Alles oké? Is het spannend, jongens? Ja, zeker. Het is zeker spannend. Maar Tamara kan al hier wat 10 seconden laten huren. Dus als jullie dadelijk iets zeggen, kan ik me verrassen. Oké, dan best u degene die het neus moet brengen. Dat is wie die in elkaar zit. Ja, de techniek steekt voor niks, Stef. Zo is het maar weer. Ja. Kan er nu nog slopen in aanloop naar zo'n bekendmaking? Of gaat dat wel redelijk? Nee, op zich gaat dat wel redelijk. We hebben een druk weekend gehad, dus we zien nu genoeg om de bed te gaan. Dus, Oké. Ja. Scherm 3 is voor het Jokersriek, voor Venlo. Met, ik noemde ze de boyband Oet de Moord, hè. Die met het winnenliedje van Opus Jokers nu ook in het LVK vertegenwoordigd zijn. En dat is natuurlijk, dat zien de feiten. We gaan de dingen bekendmaken, jongens. Ik begin in IJsselstein, bij Prüfmar. Waar Stef dan gaat vertellen aan Tamara, zo hand voor het technisch dan zitten. Ja. En Stef kan aan Tamara gaan vertellen dat het liedje Ooiemalen van Prüfmar naar de finale in Venrooy zit erbij, vrienden. Proficiat. En er werd geknoeveld in IJsselstein en breed gelachen. En dat snappen we hier. Jongens, proficiat. Ik denk dat we ze maar meteen laten huren. Broer en zus Stef en Tamara Konings uit de wereldstad IJsselstein mogen de beats weer laten klinken en wat gerust in een toeswedstrijd genoemd kan worden. Sounddesigner Stef en Nederlands docenten Tamara adviseren ons vrijdag dat we gewoon ooien blijven halen en dan komt de rest vanzelf. Theo, Lu, bedek uit de regio, dan zal ze extra die baas doen met dat laten noemen. Ik ga voor Stef en Tamara zeker het beste nummer. Nou, één van de beste. Eén van de beste nummers is goed worden. Dat is ook nummers. Ja, dat is ook zo. Hè. Goed zo, kniepen maar open. Wat werd het voor Prüfmar? Wat werd hun positie komende vrijdag? Oeh, ja. Ze grond het bal openen. Het is nummer 1. 0-1 mensen dan vrijdag wilt sms'en voor Prüfmar. We beginnen door met een knaller meteen. Dat is goed maar weer. Ja, zeker.
Jongens, tot vrijdag, dankjewel. Veel vuurspaas alvast, hè. Veel plezier. Het is altijd leuk om er naartoe te werken. Dan gaan we naar Oesmorend, naar Niels en Kai. Die daar met WALS, Wals, in de race zitten. Die daar met naar de finale willen. Het is best een busrace vanuit Oesmorend richting Venray. Dat is zo wel een stond en 20 minuten over, denk ik, zo'n beetje. Is hij daar? En dat is makkelijk niet goed, hè? Nee. Ik kan je vertellen, die reis mag die er gewoon maken. Er zit erbij, vrienden. Proficiat. En de dag gaat eraf door in Oesmorend. Wals, WALS, kom maar. Ik wil altijd lekker zoekelen. Hol de Kramion maar weer tevoorschijn in Oesmorend. Want met hulp uit de regio Pelemaas mogen de broertjes Niels en Kai namens de regio Maastricht-Heuvelland op weg naar het noorden om te walsen wie steppen er bij neervallen. 25 en 27 jaar oud zijn deze broertjes en het zijn de oud-winnaars van het TVK. Nou, Theo. Ja, Oesmorend gewoon en Venray. Ja. Gids is een fijn nummer. Ja. Welke hier open? Mag het dit feest nog groter dan het al is? Met een mooie positie. Het is nummer 17 voor Niels en Kai. Zo te zien zijn ze er blij met. Het mag toch allemaal niet zo goed. Ze zijn erbij. Goed zo. Nou, had ik alleen nog te hier uit Venlo. Die weten wat succes is, want gewonnen met de leedjesavond. Er steed een fles jakker op tafel, dat is goed om te zien. En ja, bij de goede uitslag gaat hij natuurlijk leeg vanochtend op deze zondag. En werd het mondig en een moeilijke dag zo in Venlo en omstreken. Uiteraard met dat zien de feiten. Feitelijk hier kan ik u vertellen dat het erbij zit vrijdag. Proficiat, we zitten in de finale. Waanzinnig feest. Vastelovens stad Venlo. Geet naar Venray, naar de finale. De Venlose aanwezigheid de laatste jaren in de LVK-finale mag ze best magertjes nemen. Maar met uitermate beleven we misschien de comeback van de stad die de meeste LVK-overwinningen op zijn naam heeft staan. Vrijdag kregen we alle feiten op een rij van deze nummer 1 van de Venlose leedjesavond. Ja, het is heel werken dus momenteel. Nou, inderdaad. Frant Venlo erbij, met de mannen van Oetemoord. Die fles gaat leeg, maar ze willen nog een leuk nummer. Dus toch die best. Oké, ja. Nog even goed drieën. Dat gaan we zeker doen. Ja. Is ook dit zo wie het hè, Venlo, Venray? Nee. Is het goed feest? Dat is ook maar een stukje, dus we kunnen ook wel eens op de fiets komen. Ja. Nummer 1 kan het niet meer werden. Het werd nummer 20. Ze gaan te afsleten door de grote finale. En Venray, dat betekent dat ze zich lang moeten gedragen op de over, want ze moeten nog de buurt op vrijlaten. Ja. Maar gewoon, het werd ongetwijfeld leuk en ze zijn hartstikke vroeg dat ze erbij zijn. Lotte voor het ganse overzicht nog even erbij pakken, want waar zit waar in die finale? Het is toch belangrijk. Ja, we zien Proef maar inderdaad terugkomen op nummer 1. Ivo van der Bijl op 5. Voorzien de mannen uit Venlo inderdaad, of Venlo netjes op 20. Zo Niels en Kai op 17. Het komt goed met die finale. Ja, en daarmee zijn er nog maar 5 finale plaatsen over. En Anita, doe heb ik de eer om de volgende belkens te gaan trekken. Zeker. Bist je er klaar voor? Ik ben er klaar voor, helemaal. Goed. We gaan beginnen op het eerste scherm met de mannen uit Graashoek, met de prinsen en de oud-prinsen. Ja, ze stonden allemaal klaar voor. Ze stonden volgens mij ergens in een café met z'n allen verzameld. In spanning te wachten of het gaat lukken. En in scherm 2 Jesse en Jesse. Ja, die zitten gezellig met z'n tweetjes met nog 2 mensen achter. Ik weet niet of die nog helemaal leven of die überhaupt de vastelavond overleven, maar dat komt vast helemaal goed. En op scherm 3 zijn voor de 3 mannen van Rempetemp. En ook die zitten vol spanning te wachten of het gaat lukken om weer in die finale te komen van het LVK. We gaan beginnen met scherm nummer 2 met Jesse en Jesse. Zou het echt lukken aanstaande vrijdag? Mogen weer naar Venray? Helaas moet ik u meedelen dat de vakjury en het publiek het besloten dat er voor u geen finale in zit dit jaar. En dan gaan we verder met Rempetemp. Mannen hierop met Vergeet niet te leven al heel goed successen geboren. En het is natuurlijk de vraag of dat dit jaar met Nooit meer weg ook gaat lukken. Want het is nogal een nummer wat je moet evenaren. Maar ik kan u vertellen dat je erbij bent aanstaande vrijdag in die finale van het LVK. Ik wil hier nooit meer weg.
Jan de Vries, Roger Scheels en Roger Pisters hebben ons afgelopen jaar verteld dat we niet moeten vergeten te leven en mogen ook nou weer namens Oezbek en Austro vrijdag gewoon rempen tempen. Ze gaan de wielrenner op naar het feestpaviljoen in Venrooy om nooit meer weg te gaan. Nou Anita, ik geloof niet dat voor de mannen van Rempetempo hoeven te vragen of ze blij zijn. Ik wil wel even weten of ze nog een nummer hebben waar ze heel graag met zouden willen starten. Dan kunnen we dat misschien een beetje instralen voor Anita. Nummer 8? Nummer 3. Nou, we gaan kijken of die er nog in zit. Anita, aan dichte eer om het startnummer van Rempetempo te gaan trekken. Zou hem dat dan zijn? We gaan kijken. De spanning stijgt. Nou. Hoe is het mogelijk? Voor Rempetempo start nummertje 3. En voorzien aanstaande vrijdag in die finale. En dan is er nog einde over. In Grashoog stijgt de spanning nu ten top. Weer dit een vast te lovend? Of weer dit geen finale en geen LVK dit jaar? Mannen, hou je vast, want Geer zijt op wie aanstaande vrijdag in die finale. Oh jee, gans Grashoog natuurlijk weer op de kop. Met de zingende prinsen en oud-prinsen die nu al helemaal een te gekke vaste te lovend gaan hebben. Prins Roy de Tweede en Prins Johnny de Eerste, de nieuwe heersers van de Graasvreters, kunnen de schoonvest poetsen. En voor alle mensen, Grashoogse mensen, wordt het weer een late vanavond. Ja, volgens mij gaat door het daak door vanavond in Grashoog. En terecht, want ze staan in die finale. Maar met welk nummer, Anita? Laat het zien. Het werd ontzettend spannend, want er zijn dus nog maar 4 plekken. Welk nummer gaat het voor hun weren? Ze mogen starten met nummerke 18. Kijk, ik denk dat ze er heel blij met zijn. En dan gaan we door met de volgende ronde. Op het allereerste scherm wil ik heel graag de Toddezek zien. En die mogen hun schermtijd delen samen met Claire uit Elslo. En met Claire uit Elslo gaan we natuurlijk naar het derde scherm. En daar zijn Paul en Leo uit Heerlen. Ja jongens, wie spannend is dit? We zijn natuurlijk al bijna aan het einde. Er zijn nog maar 3 finale plekken. Helt je het nog allemaal een beetje vol? Nee? Is het niet te doen? Dan ga ik maar heel snel het verlossende antwoord geven. We beginnen met Claire. Claire, die titel voor deze LVK was Kom erbij. Maar zit zich ook erbij in die finale. Ga je dit jaar lukken? Of niet? Helaas Claire, met heel veel pijn in mijn hart, moet ik zeggen dat het dit jaar niet aan dich gegund is. Hopelijk tot de volgende keer. En dan komen we voorbij de Nober van Paul en Leo. Een nummer wat ze schreven over de eenzaamheid. Ze zogen het overal. Mensen met eenzaamheid en met vastelovend moesten niet alleen zijn. Met vastelovend moesten samen zijn en met vastelovend stijgt ze natuurlijk het leefste in die LVK-finale. Maar gaat de Nober ook naar die LVK-finale? Helaas, de Nober zit dit jaar gewoon op de bank. En ik hoop wel dat er dat samen duidt bij Paul en Leo. Dankjewel mannen, hopelijk tot volgend jaar. Ja, en dan de laatste, de Toddezek. Ook voor u een heel spannend moment en je hebt zo lang moeten wachten op die uitslag. Gaat het voor u lukken om met Ik Ben Zo Heis die LVK-finale te halen? Ook voor u is het dit jaar helaas niet weggelachen. Jammer mannen, tot volgend jaar. Ja, de hoeft nog even niks te doen. Nee, ook wel... Nee. Nog 3. Nog 3 te gaan. Er zijn nog 3 plekken te vergeven. Ja. En wem gaat die 3 laatste plekken krijgen? Zeer spannend. We gaan verder. We gaan terug nog een keer gewoon naar Jo Smeets. Jo Smeets mogen op scherm 1. En dit staat samen met op scherm 2 Duo XL.
en Van Bestreek. Kijk, verheuren ze al. Duo XL is live in de building. En op scherm nummer 3 zie ik Mark en Willemien Oetweert. Er zijn nog maar 9 mensen over. Nog maar 9 halve finalisten. En zoals je kunt zien, je kunt tellen, er zijn nog maar 3 bulkes. Dus dat betekent nog maar 3 plekken in die halve finale. Wem gaat die 3 plekken vervullen? Ik begin met Mark en Willemien. Gerut met het liedje Ik wil het allemaal. Een te gek optreden neergezet in die halve finale. En natuurlijk, ik hoef je niet te vragen wat je wilt. Je wilt het misschien allemaal, maar op dit moment wilt je het allerliefste een plek in die finale. Maar helaas voor Weert en helaas voor u gaat dat dit jaar niet gebeuren. Ja, en dan gaat van de Kerkgouw. Der Tim had Kerkgouw al in de finale gekregen, maar gaat dat ook lukken voor Joost Smeets? De schönste prins. De schönste prins is dit jaar niet in de LVK-finale. Jammer joh. En dan is er nog één over. Eén scherm. En ik hoor al. Die van Maastricht. Ja dames, laat ik maar even horen. Gooi even die spanning eruit. Nee, je wilt gewoon weten. Je wilt gewoon weten of je wel of niet in die finale staat. En je hebt werkelijk alles uit de kast getrokken. Alles uit de kast getrokken. En voor de vakjury en het publiek wordt dat helaas niet genoeg. Je bent niet door naar de finale, maar we hopen u natuurlijk heel graag volgend jaar te zien met de wafels met Schrubbelaar. Dag dames. Ja, die ronde zit er ook weer op. Helaas, er zijn nog steeds 3 plekken te vergeven. En ik denk dat we even gaan kijken naar het scorebord, welke 3 plekken en welke nummertjes er nog vrij zijn, maar vooral wem er nu wel is toegevoegd aan deze finale. Ja, voor zien ze al staan en ik zie ook dat nummertje 9, nummertje 12 en startnummer 19 nog beschikbaar is. Wem gaat die krijgen? Ja, het loopt aardig vol. Voorhand flink het de halve finalist al behandeld. Robert Loten werd helemaal makkelijker. Ja. Het werd eigenlijk ook wel helemaal spannender weer dan nog Durg is, hè? 3 te gaan, hè? Ja. Ik ben benieuwd. Als ze nog een beetje lokale favorieten? Ja, verrek is mooi. Zo wel dat zal voor echt wel leuk zijn. Ja, dat kan ik me voorstellen, joh. Ja. De finalist uit Venrooy zelf. En we gaan dus met de Breurkeskallen. De mensen kijken of dat lukt op dat eerste scherm. Die zitten daar met z'n allen. Met een geveulig leedje. Althans, wanneer ze FC Limburg lezen, denken ze, dat werd spannend. Maar dit is de Viesclub Limburg en met de oud-prinsen van Kapel komt dat goed. Ik geloof niet dat we geluid krijgen uit Kapel, maar oh wauw, goedenavond man hè. Hey, is dat nu leuk, want ze zo lang moest wachten op een bekendmaking of is dat vervelend? Wat is er zo? Ja, dat bedoel ik. Ja, het is echt wel vervelend dat ze zo lang moest wachten. Dat vul ik gewoon voor je in. Dat is verder prima. We kregen op het tweede scherm Valkenberg. Andy en Roy die verschijnen door. Die zitten er met z'n tweeën, maar ik neem aan. En in Roy achter de camera nog wat gaat lui, of niet? Wij zitten er nog. We horen ze eens even erbij met z'n allen. Is toch gezellig? Nou, dus even kijken waar allemaal bij je gaat door. Kijk. Kijk, dat is gewoon een volle delegatie. Ja, zeker, gezellig. In ieder geval is het gezellig. Scherm 3. Daar krijgen we W3 uit Venlo. Goedenavond samen. Ja, finale routine genoeg. Overwinningsroutine genoeg. Voor Roger zou het dan halingfinale zien. Dat is dan een beetje voor de eerste keer. Ik vroeg even aan de regie wieveel leedjes uit Venlo hand voor in de finale. Hè? Ja. Ik ken er nog een tweede bij. Ja, we gaan het zo huren. Christel, ik geloof dat bij de hoeskamer weg is, hè? Want die planten stonden op de grond tegenwoordig. Volgens mij gaan verdienen. Sokkeltjes hij in de studio staan. Die uit de kamers zijn geklauwd. De tent werd gans verbouwd voor deze bekendmaking. Echt kosten nog muiten zijn gespaard om dit voor elkaar te krijgen, jongens. Dit is ongelooflijk. Ik begin met de Breurkes en de Alprins Kapel. Die gaan we gaan vertellen. Want ja, er liggen nog 3 bulkes. En gaat een van die bulkes voor u open? Dat is de grote vraag. Is Kapel erbij? Het antwoord is ja, je gaat naar de finale. En dan breekt je de hoed door. De Viesclub Limburg is geopend, dat kan ze wel zien. Mooi.
Nog meer breurkes in de finale van 2023. Oetke Pel komen René en Lutgaard Scheres en zij schouwen een ganse feestclub op voetbalshow van de oud-prins Oetke Pel, Meino Venrooy. De 7e finale voor de glimmende breurkes komt eraan en FC Limburg juicht nu al. Plaats 9, 12 en 10 zitten nog in deze bokaal. Rob, het loten. Best zo links of rechtshandig? Ik wil het best 1 keer links doen. Toch een beetje links, ja precies. Misschien geeft dat toch een extra dimensie aan de finale dadelijk. Het laatste beetje vrouwengevoeligheid eruit halen. En, hoppakee. Dit wordt die jongens. Oké. De breurkes en de Alt-Prinsen door. Ja, we Kriegen. Ratata, ratata. Plaats. Aha. Nu 10 in de finale. Als vuurlaatste door op de buurt in Venrooy. De Viesclub Limburg. Jongens, veel plezier. Voorzien ons vriedig. Leuk dat het erbij zit. Proficiat. Dan. Nog 2 bulkes. En waar gaat er dan door? Van 2-3 nog hij. Van Andy en Roy hij. Finale routine zat. Andy en Roy. Gewoon naar Ugg. Naar Valkenberg. Het dak eraf, zo heet het leedje. En de dak gaat natuurlijk draaf, mensen erbij is. Dat gaat Andy en Roy net gebeuren. Het spijt me voor nummer afscheid van Ugg. Het volk en de jury had beslist. Geen Andy en Roy in de finale. En ik snap dat het slikken is. Dankjewel. Hoop ik volgend jaar absoluut wat terug te zien. En op al die vastelovensburen in Limburg natuurlijk. Ja, we horen nog helemaal 2 belkes over. En alleen W3 nog een beeld. En ik zie de spanning bij Quinn. Die is net te harde. Quinn werd gek. Christel is het met dich. Doch die naar doom omhoog of naar ongen of wie gaat het? Het is lastig. Roger. Blanco als nieuw lid? Of is het toch net zo spannend als wie voor die anderen? Net zo spannend. Ja, daar word ik al bang voor. Ik ga het gaat vertellen. W3, uit Venlo. Ik ken het tweede leedje uit Venlo in de finale werden. En dat werd het. Er zit erbij proficiat besvredig. W3 is deurig. Dat nemen ze nou in Venlo gepeerdskeuteld. Als ze met die stad 2 leedjes moest afzenden naar het land van de Pielhaas. 2 Venlose leedjes in de LVK-finale. Dat was voor het net eeuwen geleden in 2016. Ook in Venrooy. W3 stuurt 2 vrijbuiterszoons en een Gerdeneersdochter uit het Moeraskwakersriek. Nou, dat klinkt best goed. Ja, wat een opluchting door een Venlo bij W3. Ik kan hem in vuur stellen dat ze zo lang moest wachten en dan dit bericht is. Maar het durft gewoon naar de finale en zal alles goed maken. Er zijn nog 2 posities, Rob. Ja, en is voor W3. Dus kom erop. Ja, oké. Dus W2 is het hier. W2 in de bokaal, maar W3 in de finale. Ja, en die kregen positie. Nummer. Even kijken. Ja, Roffel, de pauken komen erbij. Ratata. Het is nummer 12, sorry, voor W3. Als 12e, zo'n beetje in het midden. Dat is een mooie positie. En er werd zich nog eens flink geknoeveld in Venlo. Dat kan ik me ganz goed voorstellen. Laten we de posities nog eens even erbij pakken. Wie ziet het er dan uit in de grote finale tot nu toe? Ja, allemaal zijn ze zo'n beetje ingevuld. Ik zie dat plek 9 vrij is nog. Die zit dan zo meteen in de pokaal. Dus dat gaat hem dan weer. We gaan naar de laatste bekendmaking. Intussen Joep van Burg weer in de studio en ook Marjolein is erbij. Ja, Joep. Dit is wel gek met dat loten zo, hè? Ja, het is natuurlijk ontzettend spannend, hè? En we hebben nog één bal erin zitten. Dus ik denk dat de spanning nou wel echt heel hoog oploopt bij degenen die er nog niet genumpt zien. Dus, Vind je het persoonlijk leuk om dit zo te loten? Want dit is voor het eerst, hè? Nou, dat zou we niet doen. We hebben wel eens de finale gehad met 19, hè? Dus, maar we hebben toen gezegd, we konden 20 doen en we doen er nog 20. En dat zou ik niet eerlijk zijn. Kun je nog in bekend maken? We gaan de regels niet tijdens de wedstrijd vragen. Even Lotte de Gans, die kaart in beeld zie je, hè? Daar stond die nummers op. Daar kan natuurlijk dit maar vredig weer gestemd werden. Ja, dat kan vredig weer gestemd werden. Iedereen kan weer 3 keer stemmen. Niet op dezelfde, maar op 3 verschillende. En dat gaat dan ook zeker wel weer gebeuren. Dat is ongeveer direct als de compilatie geweest is. Het wordt allemaal heel uitgebreid aankondigen. Hè. Dat wordt allemaal goed. Nu werd dat aangegeven. En dan heeft iedereen weer kans om de stem van het volk te laten huren. En die telt voor 1/5 met. 4004, dat is het nummer dat ze vast op kunnen slaan. €1 per sms? €1 per sms. Prijs is hetzelfde gebleven. Is Nedermoedig gewoon de laatste weken. Dus de hoor je op hetzelfde niveau. Echt kiezen geen pinguïn voor gedekt, zo'n vier altijd in de park staat. Niks aan de hand. Niks aan de hand. Oh, dit is spannend. Marjolein.
Ja, ik vind het heel spannend. Ja. Er zijn er nog maar 3. Ja, 57 halve finalisten zijn hij behandeld in wisselende samenstellingen. En dit gaat nog gebeuren. Welst toe? Deze voor die rekening nemen. Ja. Ja, toch maar. Zal ik dat doen? Ja, ik vind het te spannend. Ik durf niet meer. Ik zet jullie in de Durf je stad niet maar meer? heen. Nee? Toch, doe het maar. Oh Goed. mijn god. We gaan kijken naar die laatste 3. En ja, ik kan ze natuurlijk nog wel even apart aankondigen. Maar voor weten natuurlijk welke 3 er over zijn. Dat zijn op scherm 1 Springlevend, op scherm 2 Verrek is mooi en op scherm 3 De Klomp. Maar wem van die 3 gaat er nu door naar die finale? Eén plek. We gaan beginnen met in ieder geval een wat niet doorgaat. En ik moet zeggen dat met heel veel pijn in mijn hart ik moet vertellen dat dat Springlevend is. Helaas voor u geen finale dit jaar. Oké. Oh. En dan? Ja, dan is de kans eigenlijk nog 50% als ze erbij is. Ja. Voor en De Klomp en voor Verrek is mooi. Die andere leedjeswedstrijden natuurlijk wel gewonnen aan. Maar ja, goed, de LVK, dan moest eerst die finale worden en dan geen ze kans maken. En De Klomp, die er regelmatig bij zijn in de laatste jaren. En die eigenlijk wel veel zelfvertrouwen aan. Want ze komen met dingen waar ze zelf in geloven. Dat kan ik me ganz goed voorstellen. Eén plaats kan De Klompers huren eigenlijk in Meerschedor in die café. Luc Volders had de microfoon in zijn hangzinnig. Luc, goedenavond, wie is het door? Hey, ben ze door? Bommenstimmung! Ik verstond er geen tot van, maar. Ja. Het is in ieder geval gezellig. Ja, we hebben. Hey. Ja, we gaan even naar Verrek is mooi. Ja, De Klomp is binnen. Jongens, dankjewel. Verrek is mooi. Ik zie de spanning toch een beetje op de cupjes bij jeugd door. Ik zie nog ook in een café zitten. Waar zit hij precies? Ja, zie je wel. Als ik kijk via de televisie met een beetje vertraging. Het is ook best het eind van Ambi no Venrooy, dus dat is niet zo gek. Gaat goed hoor. Ja, we gaan gaan beginnen, man. Klaas, Ik denk... Ja, ze willen allebei, ja. Ja, wij gaan het tuurlijk. gewoon vertellen, maar Jelijn weer dat deurig is. We toch? gaan het vertellen. Ja. Vertellen af Ja. van Maak 3 het bekend. 0-0. Ja. En dan maken we bekend wem die laatste felbegeerde plek in die finale heeft. Naar de finale. Als allerlaatste. Van het 47e LVK. Geet. In 3, 3, 2, 1. Verrek Verrek is mooi! Als Proficiat, allerlaatste in de jongens. finale. Venrooy op de Egebuun. Kijk, en ook tot een vertraging. Maar ze weten het nu. Helaas voor De Klomp, hier zit er dit jaar niet bij. Voor nummer afscheid van De Klomp, die zijn er dit jaar net bij. En die wensen Giekerin heel veel succes. Het werd vast nog een gezellige avontuur in Meersje. Maar Verrek is mooi, is erbij. Venrooy kan zijn geluk niet op, want is het niet verrekkers mooi dat de tweevoudige winnaars van het tiener vastelovendconcours het nou mogen gaan proberen op de grote finale buun van het LVK. Shia, Sanne, Jonas en Klaas komen volledig los van de grond en landen, als ze dadelijk zijn uitgejuich, hopelijk veilig op eigen boeien. Ja, Verrek is mooi in hun eigen venrij in die LVK-finale. Mooier kan het volgens mij niet. Ze zijn alle 20 compleet. Maar ja, we gaan natuurlijk wel even kijken of dat startnummertje 9, of die ook echt in die bal zit. Is er iemand van wat zegt, ik wil per se die laatste bal pakken? Anita mag Ja? dankjewel. Ladies first. Voor ons, hè? Dan moet ik wel kloppen. Als er niet nummertje 9 in zit, dan hebben we een heel groot probleem. Oké. Het lot ligt in die handen. Verrek is mooi. Krieg, inderdaad. Startnummer 9. En dat betekent dat het ganse spel compleet is. En dat voor een prachtige 47e LVK-finale grond meemaken komende vrijdag in Venrooy. Ik wil Giekerin in de studio bedanken. De loters die dat met verve gedaan. Jongens, dankjewel. In Venrooy natuurlijk nog veel succes met die laatste dag van de organisatie. Het werd fantastisch bij jullie. Top. Dat komt weer absoluut van de hoed. Joep van Burg van de Stichting LVK, dankjewel voor de organisatie van de wedstrijd. We zijn vrijdag met de grote finale van het 47e LVK. Voor donderdag waren Anger Kletje A en Anger Jeske. En dan zijn we er om 8 uur. Het weer een waanzinnig feest in Venrooy. En we hadden er zin in. Tot vrijdag allemaal. Hoi! Hoi hoi! Nou, Hè? top.